de zee mij roept, dan moet ik varen. Joehoe, kapiteintje. Wel, wel, juffrouw Arida, hoe gaat het ermee? Goed, kapiteintje. Ik hoorde u zingen. Zo mooi, zo gevoelig. Ja, het is goed. Ja, ik heb altijd een zwak voor mijn kapiteintje. U bent tenminste een heer. Heel wat anders dan die persoon in het bad. Hij vloot naar me. Wat vertelt u me nou? Iemand in het bad vloot naar u. Waar zat hij dan? In het bad? Ja, maar ik bedoel, waar was dat bad? Waar nam hij een bad? Hij nam geen bad. Hij zat erin, als in een bootje. Zakkers, toch aan toe. Iemand die in een bad op zee dobbert, dat is vast een schipbreukeling. Oh, dat interesseert me niet. Ik bemoei me niet met deze persoon. Bovendien maar... deed hij me een heel ongepast voorstel. Hij wilde een touw om mijn nek werpen, om hem voor te trekken. Ik zie me al, zoiets zag je toch niet tegen een dame? Ja. Nee, ik bedoel, nee. Maar kijk, als het een schipbreukeling is, moeten we hem helpen. Kunt u ook zeggen waar we hem kunnen vinden? Als u recht doorvaart, komt u hem vanzelf tegen. Maar ik ga niet mee. Zo. Nou, gaan we die schipbreukeling zoeken. Rilbeer, volle kracht! Ik zie hem al, kapitein. Recht voor de boeg. Het is Fred de Kei, de zakenmeneer. Hij heeft iets in zijn hand en daar zwaait hij mee. Wel, wat doet die zakenpief in een bad midden op zee? Rilbeer, stop de motor. Maatje, gooi die schipbreukeling een touwtje toe. Wacht even. Wat kost het mij als ik aan boord kom? Niets natuurlijk. Schipbreukelingen neem ik gratis aan boord. Okido, dan kom ik aan boord. Zo, dat is dan afgesproken. Alles gratis voor niks. Ach, jong maatje, maak jij mijn boot even vast. Ho, zakenpief, niet zoveel babbels. Hier aan boord geef ik de bevelen. Onthoud dat. Vertel eerst eens hoe je in een bad midden op zee terecht. Kijk. Ik wil de zee oversteken, maar omdat bootreizen vandaag de dag zo duur zijn, deed ik het in mijn eigen boot. Zaken zijn zaken. Boot? Dit is een bad, meneer. Ja, ik schoot niet erg op, vooral toen de motor stopte. Daarom voer ik Ali naar de zeeslang om mij te trekken, maar dat serpent... Ho, zo spreek je niet over een dame. Nou ja, onbelangrijk. Wil je me even naar de overkant van de zee varen? Ja, maar niet gratis voor niks. Zaken zijn zaken. Dat begrijp ik. Goed, dan krijg jij de helft van de schat die ik ga opgraven. Kijk, ik heb namelijk een schatkaart gekocht van een eiland in het westen. Daar ligt die schat voor het oprapen. Dan begrijp ik niet dat ze die niet al eerder hebben opgeraapt. Hoe heet dat eiland? Dat staat er niet bij. Alleen maar eiland. Dan heb je er niks aan. Er zijn zoveel eilanden. Laat mij die kaart eens zien. Landrottige pruts. Een eiland zonder naam. En bovendien is het niet eens een eiland. Wacht eens. Dan is dit niet de kaart van een eiland, maar van een land dat ei heet. Kijk maar, daar staat het. Eiland. Deksels, ja. Je hebt gelijk. Misschien vinden we daar wel een reusachtig paasei. Slappe was. Ik wil daar naar de schat zoeken, niet naar paaseieren. Dat zien we wel als we daar aankomen. Heb je mijn motor kunnen repareren? Jazeker, laat dat maar aan een vakman over. Je piefjes en je palletjes stonden helemaal droog. Geen wonder dat dit motortje het liet afweten. Ik heb het zaakje flink onder de olie gezet. Land in zicht! Wil weer naar je vetwinkel en hou je klaar om de motor te stoppen? Ja, ik ben nog bezig. Laat maatje maar even de motor bedienen. Bij stoppen gewoon de hendel omlaag drukken. Nou, even kijken of ik dit motortje weer om de praat kan krijgen, technisch gesproken. Rilbeer, de motor staat in brand. Wat? Krakende krukassen, hoe kan dat? Hoe? Evenveel, je bent erin gevlogen. Oh, was het een geintje? Als je weer eens wat weet, ik ben me lam geschrokken. Ik hou niet van aprilgrappen, het is allemaal onzin, allemaal tijdverlies en tijd is geld, hè? Maatje, stop de motor en gooi het anker uit. Ai, kapitein. Hé, waarom gaan we hier al voor anker?
We zijn nog een end van de wal. Anker is uit. Hallo, waarom varen we niet door naar de wal? Er liggen rotsen voor de kust en daar wacht ik mijn goede schuit niet aan. Ja, maar dat is de afspraak niet. Jij zou mij aan wal brengen. Daarvoor krijg je de helft van de schat die ik ga oprapen. Zaken zijn zaken. Rustig, zakenpief. Nu Brilbeer je motor heeft gerepareerd, kunnen jullie in dat bad naar de wal gaan. Maatje en ik blijven hier om op jullie te wachten. Ach ja, natuurlijk. Hé, hey, gooi jij even dat touw los, Fred. Ja, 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 dan start ik het motortje. Laat die fijn zijn. Oef. Hallo, Indiaan. Is dit eiland? Oef. Ja, wat betekent oef? De ja of de nee? Oef. Ja, ik weet heus wat het of betekent, maar... Ach, maak je niet dik. Dit is eiland. Dat kun je van me aannemen. Als kapitein Brom ergens op afvaart, dan doet hij dat secuur. Bovendien staat er net zo'n ei als op je schatkaart is getekend. Kijk maar. Hier, zie je? Nou, dat kan niet missen. Ja, dat moet het dan wel zijn, ja. Nou, dan gaan we meteen maar naar de schat zoeken, hè. Misschien weet die Indiaan wel waar die ligt. Oef. Hoor je? Ik hoor alleen maar oef. Betekent dat nou te ja of te nee? Oh, daar kom ik wel achter. Wil je ons de schat wijzen, Oef? Oef. Oef. Hier ligt de schat, dat is duidelijk. Ik zie Jan, dat is niks. Ligt de schat hier soms begraven, Oef? Oef. Zo, dat betekent graven, technisch gesproken. Heb jij soms een schep voor ons te leen, Oef? Oef. Zie je, met oef kom je een heel eind, toch? Ja, wij zeelui zijn gewend om met vreemde volken om te gaan. Oef. Brilbeer en de zakenpief blijven wel lang weg. Kun jij ze nog zien, maatje? Jawel, kapitein. Ze zijn aan het graven. Oei, wat maken ze een diepe kuil. En ze gaan nog steeds dieper. En er staat een Indianenmeneer bij. Die heeft ze eerst de plek aangewezen. Criminelen? Hoe diep moeten we nog? Is dit wel de goede plek? Oef. Ja, hoor nou eens even. Nou zou ik eindelijk wel eens willen weten wat oef betekent, hè? Oef betekent 1 april. Wat? Wat? 1 april, 1 april, 1 april, 1 april. En maatje, hoe staat het met de schatgravers? Ze komen terug, kapitein. Nou, dat zal tijd worden. En hebben ze nog iets? Nee, kapitein. Alleen ruzie. Dan zal die mooi wezen. Ga mij een beetje de schuld geven. Heb ik je daarvoor helpen graven? Ja, graven op de verkeerde plek. Allemaal tijdverlies. En tijd is geld. Ach, ga op het dak zitten met je geld. Ik heb me uitgesloofd, je motortje gerepareerd. Slappe vaas, wat koop ik daarvoor? Ik heb geen schat gevonden. Is dat mijn schuld soms? Huh. Wat ben je voor een druiloor, een ongesmeerde peer? Geen ruzie en trammeland aan boord. Ik maak geen ruzie. Maar die zakenpeer heeft een humeur om op te schieten. Alsof wij het kunnen helpen dat hij zich een waardeloze schatkaart in zijn handen heeft laten stoppen. Laat mij die kaart toch maar eens zien. Tja, die kaart is goed, maar het is geen schatkaart. Waarom niet, kapitein? Op een schatkaart staat altijd een kruisje. Dat kruisje geeft de plek aan waar de schat is begraven. Maar hier zie ik geen kruisje. Maar wel een ei. Misschien ligt de schat wel onder dat ei. Dat is helemaal niet gek bekeken door dat maatje. Dat ei moet wel belangrijk zijn, want het hele eiland is er naar genoemd. Eiland. Ja, dat is dan duidelijk. Dus aan de slag. Jullie gaan onder het ei graven. En als jullie een schat vinden, krijgen jullie de helft. Dus schiet op. Je kan me wat. Ga zelf maar graven. Ik heb al zoveel gegraven. Nou, ik niet soms. Ik zal u wel helpen zaken, meneer. Nou, vooruit dan maar. Laten we verder geen tijd verliezen. Oef. Dag, Indiaan, meneer. Wij komen een schat zoeken. Ligt die hier misschien? Oef. Nou, verlies geen tijd met hem. Hij zegt alleen maar oef. En dat kan van alles betekenen. Oef. Ja. Ga dan maar een beetje opzij met je geoef, hè. Oef. Zo, nou even dat ei opzij. Dan kunnen we graven. Zo, vooruit. Hou vast. En kantelen. Verder kantelen. Zo, ja.
En nou kunnen we... Hola, hola, wat doe je nou? Ik doe niks, zaken, meneer. Dat ei gaat vanzelf er overeind staan. Oh, nou, dan kantelen we weer naar de andere kant. Vooruit, zet door, zet door. Oef, oef, oef. Wat moet je er niet mee? Hé, hey, daar gaat hij weer. Slappe was. Was dat daar vol onzin? Een ei dat steeds overeind wil staan. Ja, het is een raar ei, hoor. Oh, kijk, er staat iets op geschreven. Een naam. Columbus. Het is het ei van Columbus. Het ei van Columbus. Dan kan ik hier toch nog een goed zaakje uitslaan. Of. Oef. Ja, of. We gaan zaken doen. Brilbeer, daar komen ze. Dat is vlug. Dan hebben ze zeker weer niks. Nou, dat noem ik niet niks. Kijk zelf maar. Criminelen. Hoe is het technisch mogelijk? Zo, dat is dan voor mekaar. Ik heb toch nog goede zaken gedaan. Kunnen we meteen vertrekken? Dat kan. Brilbeer dan je vetwinkel. Maatje, haal het anker op. En jij, kapitein. Hoe bestaat het? Was dat nou de schat? Jazeker. Eerlijk gekocht. Voor 2 kralen en een spiegeltje. Maar wat wil je ermee? Op kermissen laten zien of aan een museum verkopen. Daar zit altijd winst in, want het is het ei van Columbus. Tante Neel, is hier een pakje voor mij aangekomen? Ja, ik sta juist naar de afzender te kijken. Zo'n rare naam. Firma Paf in Poffer, Piefgieters en Pollendraaiers. Juist, dat is het. Ja, ik heb bij Paf en Poffer zo'n nieuwe pief laten gieten. Een hele bijzondere pief die ik zelf heb uitgevonden. Oh ja. Wat is er dan voor bijzonders aan jouw pief? Dat zal ik je nou eens haarfijn vertellen. Kijk, een normale pief heeft overdwarse ribbels met stuitnopjes. Ja, die de brandstoftoevoer regelen, technisch gesproken. Ja, nou kijk, zo technisch hoeft het niet, hoor. Dat kan ik toch allemaal niet volgen. Ja, hoe moet ik het je dan uitleggen? Hè? Hoe moet ik het dan uitleggen aan een leek? Nou, kijk. Het komt hierop neer dat met mijn pief de berenboot veel harder kan varen. Oh, gunst, wat knap. En heb jij die snelle pief zelf uitgevonden? Jazeker. Ik heb de overdwarse ribbels vervangen door verticale gleuven. En de stuitnopjes... Ja, spaar door... me nou maar, hè. Daar snap ik toch geen klap van. Nou, dan ga ik maar, hè. Want Henkie wacht op me. Henkie? Gaat die over jouw pief schrijven? Niet direct over mijn pief. Maar meer over het resultaat, technisch gesproken. We gaan een proefvaart houden met de berenboot. Ja. Nou, adieu, tante Neel. Tot kijk, hoor. Dag, kranten, meneer. Gaat u schrijven hoe hard de berenboot kan varen met de nieuwe pief van Brilbeer? Ja, als die hard vaart. Maar dat moet ik eerst nog zien. Waar zijn Brilbeer en de kapitein? Oh, de kapitein is even weg om een racebril te kopen. Een racebril, zo? Gaat de berenboot dan straks zo hard? Nou, Brilbeer zegt het. Oh, kijk, daar komt hij al aan. Ah, Henkie. Ik heb de pief. De superpief. Even in de piefpot monteren en het zaakje is zo gepiept. Schiet dan op. Als ik dit stukje vanavond nog in de krant wil hebben, moeten we niet te lang wachten. En waar blijft de kapitein?
Een meloen met koplampen. Daar moet ik even een plaatje van maken. Een sappig plaatje. Kunnen mijn lezers lachen. Ossen de haaien. Als jij mij voor gek zet in je roddelkamp, ga je meteen van boord. Ach, maak je niet dik. Dun is de mode. Zit die pief nou in de piefpot? Kan de proefvaart nou eindelijk beginnen? Hm? Van mij kan niet. Wel, vooruit dan maar. Maatje, gooi de trossen los. Brilbeer, start de motor. Nee, wacht even. Laat Maatje en Henkie bij mij in de machinekamer komen. Dat is veiliger. Als de berenboot op volle vaart komt, hè, dan zal die flink gaan bokken. Zo. Hé, heb je een foto van me gemaakt? Komt die in de krant? Met de onderschrift. Brilbeer, de uitvinder van de superpief. Ach, maak nog een foto van me, hè. Met de pief in mijn hand. Dat zullen we later nog wel zien. Begin dan maar eerst met de proefvaart. De tros is los. Mooi. Kan die, Brom? Van mij kan die. Vooruit, Brilbeer, start er. Daar gaat hij dan. Oei, wat gaat hij meteen hard? Zakkers nog aan toe, Brilbeer. Kalmpjes aan. Waarom moet het meteen zo hard? Het kan niet kalmer. Maar de boot wordt onbestuurbaar. Straks zitten we bovenop de rots van Lorelies. Oh, wat vloog dat vliegtuig laag. Was het wel een vliegtuig? Ik kon het zo gauw niet zien, maar het leek wat op de berenboot. Ossenaaien, mijn goede schuit is op hol geslagen. Ik heb hem niet meer in de hand. Brilbeer, stop de motor, stop! Dat probeer ik al, maar het lukt niet. De ontkoppelaar zit vast. Oh, help eens, maatje. Drukken wat je kan. Ik doe het al, maar er komt geen beweging in. Dat is niet zo mooi. Prutswerk. Wat pruts? Werk, kan ik het helpen dat de ontkoppelaar vastzit? De motor is warm gelopen en daardoor... Zakkers nog aan toe. We gaan steeds verder naar het noorden. Straks zitten we op de Noordpool. Als je niet gauw stopt... Dat is beter. Hoe heb je hem nou gestopt? Ik heb hem niet gestopt. De ontkoppelaar staat nog steeds aan. Hoe kan dat? Oh, wacht eens, ik zie het al. De brandstof is op. Wat? De brandstof op? Hoe kan de brandstof zo vlug op zijn? Ja, dat is technisch verklaarbaar. Kijk, hoe harder een motor gaat, hoe meer brandstof hij verbruikt. Ja, dat geloof ik wel. Maar wat nou? Hier zitten we in de kou en we kunnen niet terug. Een zakkerse toestand, dat is het. Dat is het zeker. Deze proefvaart is een sof. Daar zal ik eens een sappig stukje over schrijven. Oh, wat een kou. Kaptein, we drijven op een ijsberg af. Kijk, daar, kaptein. Dat is geen ijsberg, maatje. Dat is land, IJsland. Maar het is daar wel zo koud. Als op een ijsberg. Misschien kunnen we daar brandstof krijgen. Laten we het hopen, maatje. Als we geen brandstof vinden, komen we daar niet bij weg. Rakende krukassen. Als je dat schrijft, dan krijg je toch een oplapabbel. Mag je proberen, dan schrijf ik daar ook over. Dan wordt het helemaal sappig. Ondeugdelijke machinist valt verslaggever aan. Als deze ondeugdelijke machinist je een oplababbel geeft, dan kan je niet meer schrijven. Schrijf uit met dat zakkerse geruzie. Daar schiet we niets mee op. Maar Henkie wil naar een studie schrijven. Dat mijn pief niet deugt en dat ik mijn vak niet ken. Nou, dat is toch zo? Als je zo goed voor je vak was, zaten we nou niet in de kou. Prutser. Is het nou uit? We hebben al trommelend genoeg. Als we uit deze ijstroep willen komen, moeten we samenwerken. En geen ruzie maken. Onthoud dat. Wat was dat? We zijn aan de grond gelopen. Bij IJsland. Kom. We gaan van boord om brandstof te zoeken. Ik blijf hier. Ik wil nog een sappig stukje schrijven. Voor mijn vingers bevriezen.
is het hier koud. Ja, dat is het altijd in IJsland. We moeten zo gauw mogelijk iemand vinden die ons brandstof kan leveren, maatje. Welkom, welkom in IJsland. Lekker weertje, hè? Lekker koud. Wat? Is goed voor de ijsbloemen. Lekker. Nou, voor mij mag het wel wat warmer zijn. U maakt grapjes. U bent toch geen heet hoofd? Nee, ik ben geen heet hoofd. Juist, laat ons dus het hoofd koel houden. Kan ik u iets kouds aanbieden? Of zullen we naar het ijsbad gaan? Daar kunt u dan een bijtje hakken en zwemmen. Zwemmen? Bijtje hakken? Ik voel meer voor eitje bakken. En dan een warme kop koffie en warme... Dit is niet grappig meer. Zijn jullie soms toch heethoofden die hier onrust komen stoken? Nee, we zijn geen heethoofden, meneer. We zijn eerlijke zeeberen. Onthoud dat. Ja, en we hebben het koud. We lopen te vernikkelen, technisch gesproken. Zo is het. We zouden ons graag wat willen warmen. Bij een lekker vuurtje. Of een warme kachel. Hossende haaien. Waarom roffelt die witte pief steeds door mijn woorden heen? Daar heeft hij alle reden toe. Hij is onze alarmdrummer. Hij waarschuwt voor heethoofden en onruststokerij. Maar zakkers nog aan toe. Ik heb toch al gezegd dat we geen onruststokers zijn? Hoe kom je op dat idee? Ik begrijp het al, kapitein. Hier wonen allemaal sneeuwmannen. En die worden bang als u over vuur en warmte praat. Want bij vuur smelten ze. Sneeuwmannen? Is dat waar? Natuurlijk is dat waar. Wij sneeuwmannen moeten niets van warmte hebben. Wij voelen ons pas goed als het lekker koud is. Ja, dat kan wel zijn, maar wij zijn geen sneeuwmannen. Maar wat doet u dan hier op IJsland? We zoeken brandstof. Brandstof? Alarm! Alarm! Brandalarm! Alarm! Brandalarm! Nou heb je de sneeuwpoppen aan het dansen. Wegwezen. Wegwezen? We kunnen niet weg zonder brandstof. Kapitein, kijk eens naar de drum van die drummer. Dat is een drum met stookolie. Stookolie? Ja, dat is brandstof, sneeuw meneer. Brandstof. Oh, help. Alarm, brandalarm. Alarm, brandalarm. Warm. Stookolie. Prima stookolie. Net wat we nodig hebben. Is dat even boffen? Nou, laten we die drum meenemen. Vlug voor die sneeuwpieven terugkomen. Inladen en wegwezen. Oh, ik ben zo geschrokken. Ik ben helemaal week van de schrik. Mijn drum met mijn alarmdrum. Ja, wat is er met je drum? Vooruit, blijf koel, sneeuwkerel. Hou het hoofd toch koel. Mijn drum, dat was geen gewone drum. Maar dat was een oliedrum. Er zat stookolie in. Stookolie? Ja, stookolie. Brandstof. En daar heb ik al door op gedrumd. Alle sneeuwpoppen. Ik begrijp dat je daar niet koud onder kon blijven. Wij moeten die gevaarlijke drum kwijt. Wij moeten... Dat hoeft al niet meer. De onruststokers hebben de drum meegenomen. Oh, gelukkig. Dat brandende probleem is dan weer opgelost. Laten wij een glas ijswater drinken voor de schrik. Nou al terug? Is die proefvaart niet doorgegaan? Of hebben jullie maar een klein stukje gevaren? Een klein stukje? We zijn helemaal naar IJsland geweest, Tanteneel. Oh ja, zo vlug. Nou, dan heeft die snelheidspief van Brilbeer dus goed gewerkt. Dat wel, maar toch gebruiken we hem niet meer. Nee, het is te gevaarlijk. Oh, wat is er dan allemaal gebeurd? Dat kun je vanavond allemaal in mijn krant lezen. Ik heb er een sapper stukje over geschreven. En dat kan nog net op de pers. Salutjes. Stop there.
Maatje, kom eens hier. Ai, ai, kapitein. Luister, maatje. In het ruim staat een taartdoos. Haal die even naar boven, maar pas op dat Brilbeer het niet merkt. Waarom mag Brilbeer het niet merken? Pat, niet zo luid, jong. Het moet een verrassing blijven. In die doos zit een taart voor Brilbeer zijn verjaardag. Een taart voor Brilbeer? Hoi! Stil, stil, stil. Wat nou. Hoor ik? Hebben jullie dit over mij? Nee, hoor. Nee? Maar ik hoorde toch dat jullie... Dan hoorde jij verkeerd, Brilbeer. Let jij nog maar op de motor. We gaan aanleggen bij het eiland daar voor de boeg. Dus hou je klaar en geen babbels. Wat zeg je me nou? Geen babbels? Nou zal die mooi wezen als ik even mijn mond open doe. Ja. Dus goed. Wees toch niet zo zakkerschouw aangebrand. Babbels. Vlug, maatje. Nou het ruim in. Opgelet, Brilbeer. Volle kracht. Achteruit. Achteruit. Zonder babbels. En stop. En stop. Met babbels. Tja, zo. Dat is alweer gepiept. Technisch gesproken. Nou, als ik dat tenminste zeggen mag, zonder babbels. Oh, daar komt die vluchtmaatje. Weg met die doos. Hé, hey, waar is maatje? Die is even aan land gegaan. Aan land? Wat moet hij daar nou opeens zo in zijn eentje? Wel, hij moet... Hossende haaien, hou nou eens op met dat zakkerse gevraag. Nou zeg, hé, wat heb jij opeens? Niets. Nou, laat maar. Ik wil niet eens meer weten wat maatje doet. Nou, eens kijken waar ik de taart kan verstoppen. Wacht, achter die struik. Ja, geef maar hier. Nee, u laat me schrikken. Wat doet u in die struik? Ik ben een struikrover, zodoende. Dus geef die doos maar hier. Nee, meneer de struikrover. Dat is een verjaardagstaart voor Brilbeer en niet voor u. U bent niet eens jarig. Hou hem tegen, bof. Hou. Geef hier die taart. Hé, hey, bent u ook een struikrover, meneer? Ja, dus hier met die taart. Goed zo, Baf. Pak hem die taart maar af. Nee, dat is niet eerlijk. Kunnen jullie wel met z'n tweeën? Wij struikrovers zijn nooit eerlijk. Niet waar, Wom? Zo is dat, Baf. Laten we dus die taart maar opeten. Oei, nou moet ik gauw iets verzinnen, anders eten ze die taart op. Wacht eens, ik weet al wat. Ah, wat een mooie taart. Even kijken, hoe verdeel ik die? Meneer Wam, pas op. Meneer Baf wil het grootste stuk. Oh ja, is dat waar, Baf? Wil jij niet eerlijk delen, Baf? Huh? Nee, natuurlijk niet. Hij heeft zelf gezegd dat struikrovers nooit eerlijk zijn. Dat is zo. Dus ik verdeel de taart. Nee, u bent ook een struikrover. Dus u bent ook niet eerlijk. Juist. Dus ik verdeel de taart. Nee, ik laat hem toch niet pikken. Dat is mooi gelukt. Ik heb lekker de taart terug. Ik zal hem nou maar gauw verstoppen in een struik zonder struikrovers. Dan krijgt Brilbeer toch zijn taart als hij jarig is. Hé, hey, dat is waar ook. Wat is waar, Brilbeer? Ik ben jarig vandaag, criminelen. Dat was ik bijna vergeten. Maar maatje en ik zijn het niet vergeten, hoor. Kom maar eens mee aan land. Daar hebben we een verrassing voor je. Oh, nou begrijp ik het. Ja, daarom mocht ik niet weten waarom maatje zo stiekem van boord ging. Zo is het. Kom mee, dan gaan we eens kijken waar maatje de taart verborgen heeft. Een taart? Krijg ik een taart? Nou, dat had ik eigenlijk niet moeten verklappen. Nou ja, kom maar mee. Als de struikrovers nou maar niet terugkomen voor de kapitein en Brilbeer hier zijn. En ze zullen nou wel merken dat ik ze gefopt heb. Ik wil de taart verdelen. Nee, ik. Hey, wacht eens, Wom. Er is helemaal geen taart meer. Wat, geen taart meer? Nee,
Die kleine buur die heeft hem meegenomen terwijl wij vochten. Waar Rimpel? Hij heeft ons vast tegen elkaar opgestookt om er met de taart vandoor te kunnen gaan. Wat oneerlijk. Vooruit, hem achterna. Hij is die kant uitgegaan. Oei, daar komen de struikrovers aan. Als ze nou maar niks merken. Ah, daar is hij. En hij heeft de taart. Baf, nou laat hem ons niet meer foppen. Nee, we nemen hem gewoon die taart af. Jazeker. Hier met die taart. Alsjeblieft, struikrover, meneer. Waar is Maartje nou? Nou, hier ergens op het eiland. Maar hij is wel een sakkersend weggegaan om de taart te verbergen. Maartje, Maartje, waar ben je? Hier, kapitein. Ah, daar is hij dan eindelijk. Dag, kapitein. Dag, Brilbeer. Wel gefeliciteerd met je verjaardag. Dank je, Maartje. En waar is mijn taart? Ja, waar heb je die taartdoos gelaten, Maartje? Meneer Wam en meneer Baf hebben die meegenomen. Wat? Wie zijn Wam en Baf? Dat zijn struikrovers, kapitein. Struikrovers? Hossende haaien! Hebben die de taart afgepakt? Nee, kapitein. Alleen de doos. Ze dachten dat de taart er nog in zat, maar die heb ik hier verstopt. Wat? Dus jij hebt ze gefopt? Nou en of. Er zit geen taart in, maar modder. Ach, die Maartje. Wat ben jij toch een slimme vogel. Ik zou hun gezichten wel eens willen zien als ze merken dat er modder in de taart zit. Ja. Die druiloren slaan een modderfiguur, technisch gesproken. Hey, modder? Dat akelige beertje heeft ons weer gefopt. Een heel oneerlijk beertje, Bof. Nou, moest verboden worden om ons arme struikrovers alsmaar te foppen. Maar het is jouw schuld. Mijn schuld? Jouw schuld, ja. Jij nam hem die doos af zonder erin te kijken. Wat wou jij met de schuld geven op je bolle roversstoet? En toch is het jouw schuld. Jij bent dom. Jij bent dom. Jij bent dom. Jij. Jij. Lang zal die leven, lang zal die leven, lang zal die leven in de gloria, in de gloria, in de gloria. Hiep, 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 hiep. Ach, dat moesten we eigenlijk ook voor Maartje zingen, want zonder hem hadden we nou geen taart gehad. Wat sta je daar te roepen, Maatje? Ik roep ahoy. Ja, dat hoor ik ook. Ik zou wel doof zijn als ik dat niet verstond. Maar waarom roep je dat? Er drijft daar een pet in zee. Ahoy! Hossende haaien. Wat is dat voor een rare pief? Hallo, meneer. Waar bent u? Kom eens uit die pet. Hij wil niet tevoorschijn komen, kapitein. Wat is dat nou weer voor zakkerse onzin? Hela, jij daar, kom eens omhoog. Zul je me dan niet uitlachen? Uitlachen? Waarvoor? Omdat ik geen pet op heb. Geen pet? Maar malle pief, je bent een en al pet. Je zit er tot je nek in. Ja, maar ik heb hem niet op, omdat ik hem nodig heb om te varen. En zonder pet op mijn hoofd ben ik helemaal bloot. Kletspraat, landrottenpraat.
vertel nou eerst eens even wat je hier op zee doet. Ik ben in het water gevallen, want mijn pet zakte over mijn knieën. Over je knieën? Ja, het was deze pet die ik droeg. Maar nou kan ik hem niet dragen, want ik moet erin varen. En nou heb ik geen pet voor mijn hoofd. Nou, kom aan boord, mallepief. In de berenboot vaar je beter dan in een pet. Maatje, gooi hem een touwtje toe. Ai, ai, kapitein. En nou, heisen. Eén, twee, hup. Welkom aan boord, meneer. Dank je. Vis jij even mijn pet op? Roep jij even de baas? Wat baas? Welke baas bedoel je? De baas van dit schip natuurlijk. De baas van deze schuit? Dat ben ik. Jij de baas? Kom nou. Je draagt niet eens een bazenpet. Wel, nou nog mooier. Zie jij deze pet, meneer? Dat is een kapiteinspet. En op een schip is de kapitein de baas. Wat een klein petje. Dan ben je ook maar een klein baasje. Os aan de haaien. Wat is dat voor onzin? Geen onzin. Hoe groter pet, hoe groter baas. Mijn pet is de grootste, dus ik ben de grootste baas. Vooruit, vis mijn pet op. Kan niet, pet meneer. Er is water ingekomen en nou zinkt hij. Mijn pet. Help. Mijn pet. Wat gebeurt er toch? Waarom liggen we stil? En wat is dat voor gejammer? Dat is de pet, meneer. Hij dreef in een grote pet op zee rond. En toen hebben wij hem opgevist. Dan moet hij daarom zo jammeren. Hij moet blij zijn dat hij gered is. Ja, maar mijn pet is niet gered. Die is gezonken. Beter je pet dan jij. Ach, jullie begrijpen het niet. Ik was een groot pet. Dus een grote baas. Maar zonder pet ben ik geen baas meer. Wou jij zeggen dat je alleen maar baas bent als je een grote pet op hebt? Ja, en zonder pet ben ik niets. Zelfs minder dan iemand met zo'n klein malpetje, zoals jij. Wat, malpetje? Os aan de haaien, let een beetje op je woorden. Ik ben de kapitein en de baas. Onthoud dat. Ja, ik moet wel. Ik heb geen pet, dus ik moet zelfs de kleine petjes gehoorzamen. Mijn pet en ik, wat zijn wij diep gezonken. Ik moet weer van vooraf aan beginnen. Kletspraat, landrottenpraat. Het gaat niet om de pet, maar om wat daaronder zit. Ja, iemand kan best een goede kapitein zijn. Al draagt hij een mal klein petje. Zo is het. En wat bedoel jij met mal klein petje? Kapitein, kijk daar eens. Eiland met een pet op? Dat is mijn land. Mijn eiland. Het land van pet en glorie. Toe, kapitein, breng me daar naartoe. Dat kun je toch wel doen, nietwaar? Al draag je maar zo'n klein petje. Goed. Dat wil ik wel doen, maar ik wil niets meer horen over kleine petjes. Onthoud dat. Sta jij niet zo dom te grinniken. Vooruit naar je vetwinkel. En zet de machine op volle kracht. Komt voor de bakker. Gaan jullie mee? Dan zal ik jullie belonen omdat jullie mij uit zee gered hebben. Laat maar zitten. Als een zeeman een drinkeling ziet, haalt hij hem op zonder aan een beloning te denken. Ja, maar jullie hebben niet de eerste de beste uit zee gehaald. Ik ben de grootpet van dit eiland. Kletspraat, landrottenpraat. Een drinkeling is een drinkeling. Of hij nou grote pet op heeft of niet. Onthoud dat. Dat moet je zelf maar weten. Hoor, daar komen ze al. Met trommen en trompetten. Zo wordt een groot pet hier ontvangen. Rommel de bom, rommel de bom, rommel de bom. Trommel de trom, trommel de trom, trommel de trom. Rettigertet, rettigertet, blaas de trompet, blaas de trompet. Leve de pet, leve de pet, leve de pet. Welkom op Pet-eiland. Heb je een grote pet? Hij heeft helemaal geen pet. Zwijg! Zwijg! Heel goed. Kleine petjes moeten hun mond houden als u niets gevraagd wordt. Juist. Wat zei hij eigenlijk? Wat zei hij eigenlijk? Ik zei dat hij helemaal geen pet op heeft. Wat? Wat? Waar had je? Geen pet. Petloos. Pet. Los. Maar ik ben niet petloos. Ik bedoel, ik had de grootste pet van allemaal. Maar die ben ik in zee verloren. Petloos.
Maar herken je me dan niet? Ik was de grootpet van dit eiland en... Zwijg, petloos. En op je plaats, mars. Op je plaats, mars. Op je plaats, mars. En bos aanvegen. En bos aanvegen. En bos aanvegen. Voorwaarts, mars. Grote petten moet je leren, daarvoor moet je salueren. Want die grote petten hebben grote macht. Salueren en marcheren en je deze presenteren. Overdag en in de nacht, geen wacht. Rommel de pom, rommel de pom, rommel de pom. Rommel de trom, rommel de trom, rommel de trom. Red ik het tijd, red ik het tijd. Laat de trompet, laat de trompet. Leve de pet, leve de pet, leve de pet. Ja, we zijn de grote petten die op beide petjes letten. Want in grote petten hebben grote macht. Dus we laten salueren, presenteren en marcheren. En we roepen dan met kracht. Geen wacht! Rommel de bom, rommel de bom, rommel de bom. Trommel de trom, trommel de trom, trommel de trom. Red ik het tijd, red ik het tijd. Laat de trompet, laat de trompet. Leve de pet, leve de pet, leve de pet. Leve de pet, leve de pet, leve de pet. Wat een peteiland. Ik zou daar nooit willen wonen. Al die kerels met hun grote petten, dat is niks voor een zeeman. Ach, het moet je land maar wezen. Die snijboom die we uit zee hebben opgevist, wou dat toch maar blijven. En hij had het er nog wel moeilijk. Al die petjesgasten commandeerden hem maar. Ja, echt zielig. Hij kon het toch niet helpen dat hij zijn pet in zee had verloren? Nee, ik vind het maar raar hoor, dat hij dan meteen niks meer is. Os aan de haaien. We zijn ergens tegenop gevaren. Let op je roer, maatje. Ja, kapitein. Maar ik zie niks. Geen rots bedoel ik waar we tegenop konden botsen. Nee, niks te zien. Maar wat bonkt er dan tegen mijn goede schuit? Oeh, mijn hoofd. Wat doet er toch steeds tegen mijn hoofd? Stop! Ik hoor een stem. Bent u dat, kapitein Brom? Ja, dat ben ik, juffrouw Alida. En het was mijn schip waar uw kop, uw hoofd tegen stootte. Oh, mijn hoofd gonst ervan. Zo'n hard schip tegen een dames hoofd, foei. Ja, daar kunnen we niks aan doen. Dat is onze schuld niet. Ook niet mijn schuld. Ik kon niet zien waar ik zwom door dit hoekje. Hoekje? Ja, wat is daar vreemd, hè? Mag een dame soms geen hoedje dragen? Maar dat is geen hoed, dat is een pet. Een pet? Maar dat is toch niets voor een dame? Dat zou ik ook zeggen. Hoe kom je eraan? Ik deed een middagdutje op de zeebodem. En toen kwam dat hoofddeksel omlaag zinken, bovenop mijn bolletje. Dat is vast de pet van die zielige meneer van Peteiland. En omdat hij geen pet meer heeft, moet hij alles doen wat anderen zeggen. Oh, wat zielig. Breng hem dan maar gauw zijn petje terug. Wel ja, petje terugbrengen. Alsof ik niks beters te doen heb. Het doe nou, kapitein. Zonder pet is hij zo ongelukkig. Nou ja, vooruit dan maar weer. Meester, volle kracht. Terug naar Peteiland. Groot pet. Tot uw orders. Petloos, naar voren en neem deze pet terug. Ho, hoera! Nu ben ik niet meer petloos. Nu ben ik weer de grote pet. Tot uw orders. Geef! Acht! Grote petten moet je leren, daarvoor moet je salueren. Want die grote petten hebben grote macht. Salueren en marcheren en je deze presenteren. Overdag en in de nacht. Geen wacht! Rommel de pom, rommel de pom, rommel de pom. Rommel de trom, rommel de trom, rommel de trom. Red ik het tijd, red ik het tijd. Laat de trompet, laat de trompet. Leve de pet, leve de pet, leve de pet. Zo, die is ook weer gelukkig met zijn petje op. Heeft hij nou weer een hoop te vertellen? Alleen maar omdat hij een grote pet draagt? Dat zal wel. Ja, maatje, landrotten houden soms rare gewoonten op na.
Daar kan ik als eerlijk zeeman vaak met mijn pet niet bij. Kom, laat maar weer naar de berenboot gaan. Op mijn goede schuit voel ik me beter thuis. Even kijken hoe het gaat in het zeemanshuis van Tante Neel. Het lijkt wel of daar een feestje is. Hoezo, maatje? Ik hoor je zingen, kaptein. Ja, ja, je hebt gelijk. Het lijkt wel het lied van de Lorrelaar. Je weet wel, die pief die altijd feestjes geeft en anderen laat betalen. Nou, ik ga eens even kijken. Gaan jullie mee? Nee, ik blijf nog even. Eerst nog wat piefjes en balletjes smeren. Ja, en ik moet nog wat touw oprollen en zo. Goed, goed. Dan ga ik maar vast. Tot strakjes. Om mee te betalen, dan druk ik gauw mijn snorretje en ik zie. Zwaai maar met je bierenpoot, je bierenpoot, je bierenpoot. Zwaai maar met je bierenpoot, pa zal wel betalen. Zwaai maar met je bierenpoot, je bierenpoot. Zwaai maar met je berenpoot, waar zal wel betalen. Zwaai maar met je berenpoot, berenpoot, berenpoot. Zwaai maar met je berenpoot, waar zal wel betalen. Pa zal wel. Pa zal wel, pa zal wel betalen. Oh, nou, dat is een vrolijke boel hier. Jazeker, dat is het. Kom erbij en heb een glas. Ik trakteer. Hij trakteert, jawel. Ja, maar van mijn centen. Maar nou is het velletjes. De berenboot is aan, dus we stoppen het feest en we vertrekken. Tijd is geld en zaken zijn zaken. Maar meneer de Kei, Brommetje is net binnen. Moet hij dan nou wel weer afvaren? Voordat hij een glaasje gedronken heeft. En voordat ik hem eens lekker heb geknuffeld. Kom eens in, mijn snoeterpoeter. Genoeg. En vertel nou eens wat er hier aan de hand is. Nou, meneer de Kei heeft een hele lading feestspulletjes gekocht. Nou, je weet wel, toeters, hoedjes, valse neuzen en zo. Nou, en daarmee wil hij naar Carnavalseiland. Wel. Ik wist niet dat Fred de Kei van dat soort dingen hield. Ik hou er ook niet van. Al die papieren rommel en al die onzin, dat is niks voor een zakenman. Maar waarom wil je dan naar Carnavalseiland met hoedjes en neuzen en spul? Om die rommel te verkopen natuurlijk. De inboorlingen van Carnavalseiland betalen er grof geld voor. Ja, zaken zijn zaken. Hier, vriend Brom, je glas. Allemaal nog een rondje melk. Niks ervan. Geen rondjes meer die ik toch allemaal moet betalen. Ik heb genoeg geoefend. Geoefend? Ja, ik leer vriend Fred van te gebruiken zijn van Carnavalseiland. Ja. Afschuwelijke gebruiken. Als mijn gek doen met rare hoedjes op en veel geld uitgeven. Ja. Maar ja, als ik een handeltje met die inboorlingen wil doen, moet ik hun vertrouwen winnen. Want zaken zijn zaken. Tjonge, tjonge, een gezellige boel hier. Komt dat in Nederland, gek nog maar eens in. Een rondje melk voor iedereen. Hou op met die rondjes die ik allemaal toch moet betalen. Die kosten me alleen maar tijd en geld. Wij varen af. Ja, waar wachten we nou eigenlijk nog op? Dat al je feestspullen in de berenboot zijn geladen. Maatje en Brilbeer zijn daar druk mee bezig. Tjonge, dat is een hele lading, zeg. Is er nog ruimte in het ruim? En niet veel meer, er kan nog maar een klein beetje bij. Wat je zegt. Straks kan het luik niet meer dicht. Wat een troep. Och, de Kei heeft hier aardig wat geld in gestoken. Ik ben benieuwd of hij dat allemaal op Carnavalseiland kwijtraakt.
We moeten... Krakende krukassen, help, een monster! Brilweer, ik ben het, maatje. Maatje? Criminelen, zeg. Nou, dan ben je wel veranderd. Wel, hoe staan de zaken hier? Zit de lading in het ruim en... Hos aan de haaien! Wees me niet bang, kapitein. Ik ben het, maatje. Ik ben niet bang. Ik ben nooit bang. Maar wat doe je met dat rare hoofd? Wat zijn het voor zakkerse grappen? Dat hoort bij de lading, kapitein. Ja, maar in het ruim kan niks meer bij. Zet die kop er maar voor op de boeg. Wel, is de lading aan boord? Kunnen we afvaren? Ja, dat kan. Brilweer naar je vetwinkel en start de motor. Maar gaat Laploren meneer dan niet mee? Oh ja, dat is waar ook. Die moet me nog meer carnavalsgebruiken leren, hè. Wacht, waar blijft die nou toch? Altijd verprutst die andermans tijd en geld. Daar komt hij al, zaken meneer. Je berenpot, zwaai maar met je... Schiet op, tijd is geld. Ja, daar ben ik al. Zullen we hier aan de feest dan maar voortzetten? Ja, je kan me wat. Hier wordt gevaren, niet gefeest. Ga maar in de machinekamer, daar loop je niet in de weg. Wel ja, scheep mij er maar weer mee op. Ja, maar ik kom toch niet met lege handen, vriend Bril. Leven laat leven, zeg ik altijd maar. Dat is andere koe. Zo is dat. Klaar? Dan volle kracht, vooruit. Suckers, nog aan toe. Blijven jullie zo bezig? De hele reis al zitten jullie te hinneken in de machinekamer. Nee, we leren Fred de Kei lachen. Dat moet hij kunnen als hij op carnavalseiland komt. Nou, nog eens een keertje over. Precies zoals vriend Bril en ik hebben voorgedaan. Vooruit. Fout, helemaal fout. Ja, dat doen we er nog eens over. Allemaal tegelijk. Ja, daar gaat ie. Hossende haaien, hossende haaien. Hou er nou eens mee op. Nou komt dat mijn pet uit. Eiland in zicht. Gelukkig, dat zal carnavalseiland zijn. Oh, dat gehinneke gebrul had ik niet lang meer kunnen uithouden. Hoor, het carnavalsfeest is al in volle gang. Daar moet ik bij zijn. Oh, wacht. Je zou mij nog helpen mijn feestartikelen te verkopen. Dat heb ik al gedaan. Ik heb je de carnavalsgebruiken geleerd en voor de rest moet je zelf maar zorgen. Maar je hebt hier geen relaties? Wat bedoel je zakenvriendjes die elkaar de vette brokken toeschuiven? Nee, die zijn hier niet. Maar ik ken prins Carnaval. Als ik hem zie, zal ik hem op je afsturen. Een prins? Wat moet ik dan tegen hem zeggen? Alles wat je wilt, mijn jongen. Als je maar vrolijk bent. En daarom heb ik jou leren lachen. Zeg, probeer het nog eens. Nou, nee, dat houdt niet over, nee. Maar je zult het ermee moeten doen, hè. Hoor, die lui die kunnen er wat van. Daar moet ik bij zijn, hoor. Salutjes. Zwaai maar met je berenpot, je berenpot, je berenpot. Zwaai maar met je berenpot, maar zal wel vertalen. En ik blijf het zeggen, jongens en meisjes in de huiskamer voor de beeldbuis. Leven en laten leven, dat is mijn motto. Grote klasse. Er is genoeg melk en eten voor elk. Vooruit dus mensen, schenk toch maar eens in. Ruist, dan kom je me halen om mee te betalen. Dan druk ik gauw mijn snorretje en ik zie. Ja. Drinken en spullen op andermans kosten. Maar een zakenman helpen bij een eerlijke handel, dat is er niet bij. Slappe was. Hoe raak ik nou mijn spulletjes kwijt? Ach, dit is toch zielig. Weet je wat? Ik zal die zakenmeneer helpen. Meneer de Kei. Zakenmeneer, kijk eens. Hé, wat moet dat? Niet spelen met de handelswaar, bengel. Ho, zakenpief. Maatje wil je helpen. En trek niet zo'n zuur gezicht. De lorrelaar zei dat je moet lachen als je hier wat wilt verkopen. Lachen, bah. Als het moet voor de zaken, zal ik tegen prins Carnaval lachen. Of andere zakenrelaties maar. A love. Wat zegt u? A love. Ik ben prins Carnaval. Oh. Dag, prins. Wat zeg u? Ik zeg... Kortom, ik lachte. Je bent een droog komiek. Jou kunnen we gebruiken. Doe je mee op ons feest? Ik kom niet om te feesten, maar ik kom om te verkopen. Ik heb een rare kop. Heb jij een rare kop? Nee, niet ik. Ik bedoel die daar achter me. Hossadaaien. Nou moet jij niet beledigend worden, zakenpief. Nee, ik bedoel die kop daar achter, de kapitein.
Is die niet raar en lollig? Ja, Ruze. Ja, jij bent de lolligste van allemaal. Daarom koop ik de hele lading en nodig jullie uit op ons feest. Zo, nou even de piefjes en de palletjes. Wil meer? Ga mee. De hele lading is verkocht en dan gaan we carnaval vieren op het heiland. Ja, ik heb wel trek in een feestje. Ook een vakman mag er wel eens uit, technisch gesproken. Nou, kom dan mee. Ja, ik kom. Even mijn oliekannetje wegzetten. Zo, en dan gaan we maar. Zwaai maar met je bierenpootje, bierenpootje, bierenpoot. Zwaai maar met je bierenpoot, baas al wel betalen. Zwaai maar met je bierenpootje, bierenpootje, bierenpoot. Zwaai maar met je bierenpoot, baas al wel betalen. Nou, ik heb de centen binnen, dus wat mij betreft kunnen ze zwaaien. Zaken zijn zaken. Dit was het einde van dit verhaal. Zwaai nou maar met je berenpoot. Maar er komt weer een nieuw avontuur. Weer met de berenpoot. Boterham, maatje. Graag, tante Jet. Tjonge, tjonge, waar laat je het? Nou, in mijn buik. Ja, dat boerenbrood met boerenboter wil er best in. Tja, maar te veel is technisch onverantwoord. Maatje lijkt Dickie Dump wel. Wat zegt een brilbeer? Dickie Dump? Oh, die kon eten. Ja, dat was geen eten meer. Dat was bunkeren, technisch gesproken. Hollebolle Gijs was er niets bij. Wij ontmoeten hem in het zeemanshuis van Tante Neel. Toen wij op een dag in het zeemanshuis van Tante Neel aankwamen. Toen zagen we hem daar. Dat heb ik juist verteld. Ja, was ik nou aan het vertellen? Goed, goed. Vertel jij dan maar. Goed, zo, dank u, hè. Toen wij in het zeemanshuis van Tante Neel kwamen... Dat heeft boer Teuno al 3 keer gehoord. Ga verder met je vrouw. Als je me steeds in de reden valt, kan ik niet verder. Goed, goed, goed. Ga door. Goed, dank u. Dus, voor de 4e keer... Toen wij in het zeemanshuis van Tante Neel kwamen... stond daar een dikke peer om voedsel te brullen. Mijn bord is leeg. Gauw, breng aardappelen, bruine bonen, boterhammen, worst, spek, broodpap. Vlug nou toch. Ja, ja. Ja, kokkie kan niet vloggen niet. Kokkie kan niet heksen niet. Mama mia. Ik heb het al op. Gauw, breng me meer, meer. Santa hoopla, catastrofia en horeca. En dit kan de kokkie niet erbij bullen, niet. Nou, schiet op. Meer pap, meer aardappelen, meer, meer, meer. Criminelen, wat een eter. Hoe is het technisch mogelijk? Waar laat hij het? Wat bedoel je? Ik heb hier nog nauwelijks wat gegeten. Dat was pas mijn 10e bordje. Wat wou jij zeggen dat je 10 van die borden met eten naar binnen hebt? Ja, pas 10. En vanmorgen heb ik ook nauwelijks gegeten. Alleen maar 8 broden, 20 eitjes en wat worsten en kazen. En niet meer? Nou, alleen nog 15 bordjes pap, maar dat vult niet. Bovendien heb ik vanmiddag ook niet veel gehad. 12 uitsmijters en nog een... Hou op. Ik heb een buik vol van het gepraat. Suikers nog aan toe. Dat is niet normaal, meneer. Wat is niet normaal? Wie is niet normaal, hè? Vertel het aan de dokter. De dokter weet altijd raad. Ah, juist, ik zie het al. Jij bent niet normaal. Zeg eens aan. Zeg, hé, ze maken het een beetje niet normaal. Zal je gezegd worden? Ja, schiet dan maar op met die A, hè. Vooruit. Zeg eens A. Nee, ik zeg geen A. Ga op het dak zitten met je A. Mijn mankeert niks. Mama mia. Nu reeds weer dan opgeslokt. Ja, op.
Meer, meer. Oh, de koning heeft niet meer niet. Alle eten is reeds in u gestort. Oh, Santa Hoopla, u bent de ene bodemloze puut. Dat is niet normaal, joh, niet. Aha, dus u bent niet normaal. Zeg eens A. Waarom? Ik heb een gezondheidlust. Wat is dat verkeerd dan? De dokter zal wel uitmaken wat gezond is of niet, hè? Zeg eens A. Ah, ik zie het al. U hebt geelhonger. Ja, dat moet je mij vertellen. Juist, en daar is één middeltje tegen. Ja, eten. Ik wil eten. Ho, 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 ho. De dokter zal wel zeggen hoe je genezen moet, hè? Tegen geelhonger heeft maar één middel en dat is namelijk slaap. Nou, maar ik kan niet slapen van de honger. Heb u soms een broodje? Zeg, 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 ik ben een dokter, ik ben geen bakker. Hebt u misschien wat te eten voor me? Maar man, je hebt al alles hier opgegeten. Wat wou je dan nog meer? Meer eten. U hoort wat de dokter zegt. Ik moet slapen om van de geelhonger te genezen, maar ik kan niet slapen van de honger. Wat moet ik nou doen? Zo hoor ik nooit beter. Nou, kom, kom, niet huilen. Nou, hou op met dat geblubber. Daar kan ik niet tegen, hoor. Ik zal je wel helpen, maar dan moet je niet meer huilen. Onthoud dat. Ja, dat is zo grappig met Brom, hè. Hij doet altijd stoer. Maar als ze gaan huilen, dan is hij zo te lijmen. Dan wordt hij zo week. Ja, genoeg daarover. Ga door met je verhaal. Ja, ik wil wel eens weten hoe de kapitein die hongerlap kon helpen. Nou, dat was een heel probleem technisch gesproken. Die peer kon alleen maar van zijn geelhonger genezen door te slapen. Maar hij kon niet slapen van de honger. Kreeg zo, ja. En als hij niet kon slapen, kon hij niet genezen. Ja, nou, dus we moesten naar iets zoeken waar hij zoveel van kon eten, dat zelfs hij geen honger meer had. Ja, maar ja, waar is zoiets te vinden? Ja, zeg, heb je wel eens van de boterberg gehoord? Ja, de berg van boter. Zoveel boter dat men het niet op kan maken. Precies, daar gingen we heen. Krakende krukassen, weg jij! Mijn machine kan uit voort! Wat is er, Brilmeer? Ach, die druiler, die ontechnische voedselverslinder, heeft me wat geleverd. Mijn oliekan heeft hij leeggedronken. Oliekan? Oh, waar heeft hij trek in? Daar gaat het niet om. Zonder olie draait mijn motortje in de soep. Oh, soep. Soep? Heb je soep? Gauw, geef maar een bord soep. Ach, ga toch weg, malle peer. Peer? Peer? Heb je peer? Nee, geen peer en geen soep. Hoepel op. Je begint op mijn zenuwen te werken. Kom maar hier, eet meneer. Brilbeer bedoelt het niet zo kwaad. Ja hoor, Brilbeer is niet zo beroerd als hij eruit ziet. Oh, wat zijn we weer leuk. Ach, maar ik moet maar zien hoe ik zonder olie mijn motortje aan de praat houd. Als die warm loopt, hè, dan zitten we met de gebakken peren. Oh, dus toch peren. Gebakken peren. Gauw, geef maar een bordje. Ga maar een bordje gebakken peren. Krakende krukassen. Als je nou niet ophoepelt, dan krijg je toch een oplababbel. Ha, dat hij voor altijd gebakken zit. Oplababbel? Wat is dat, een oplababbel? Kun je dat eten? Weg. Criminelen, als die zo doorgaat, dan slaan we stoppen door. Is uw machinist altijd zo driftig? Hangt van het weer af. Ja, lach er maar om. Maar als die jou zo'n kool gestoofd had. Huh? En daar bedoel ik geen kool mee. Eiland in zicht. Recht voor de boeg, kapitein. Een eiland met een grote gele berg. Is dat nou de Boterberg? Ja. Ja, dat moet de Boterberg zijn. Een flinke kluit, hè? Nou, een reuze kluit. Dat is zelfs meer dan de eetmeneer aan kan. Oh, wat fijn. Oh, wat veel. Nou kan ik eindelijk genoeg eten om van mijn geelhonger af te komen. Ja, dat denk ik ook. Dus op naar de Boterberg. Berg. Ga er maar gauw naartoe, eet meneer. Ja, hoera, op naar de Boterberg, op naar de Boterberg. Halt. Laat me erdoor, ik wil naar de Boterberg. Nee, ik laat u niet door.
Ik ben de wachter van de boterberg en ik moet erop letten. Iemand van de boter stopt. Mag dat er niet? Er is zoveel een hele berg. Ja, en ik zal ervoor zorgen dat het een hele berg blijft. En wat flauw. Kapitein, de eetmeneer mag niet eens bij de boterberg komen. Niet? Wat is dat voor zakkers onzin? Hé daar, waarom hou je de lui hier tegen? Zo zijn de voorschriften. Niemand mag aan de boterberg komen. Zelfs ik niet. Zakkers landrotte voorschriften. Dat zijn het. Maar... Kapitein! Ja, maatje? De wachter meneer heeft zelf van de boterberg gesnoept. Hoe weet jij dat? Dat is niet waar. Wel waar. Hij heeft boter op zijn hoofd. Dat zie ik duidelijk. Warmpel! Wat? Heb ik boter op mijn hoofd? Jazeker. Een hele kluit, meneer. Dus heb dan maar geen babbels meer en ga opzij. Ja, maar dan moet u het aan niemand zeggen, hoor. Oh, hoera. Op naar de boterberg. Op naar de boterberg. Op naar de boterberg. Dat maatje, slim jungske hoor. Ja. Want toen maatje ontdekt had dat de wachter zelf boter op zijn hoofd had, moest hij de dikker wel doorlaten naar de boterberg. En die heeft toen zijn geeuwhonger gestild, zodat hij eindelijk kon slapen. Ja, en om een lang verhaal kort te maken, toen was de dikke van zijn geeuwhonger genezen. Zeg, waarom moet je mijn verhaal kort maken? Omdat het tijd is. We gaan sluiten. Maatje, Jet, zwaaien jullie mee?